wou eigenlijk een liefdesgedicht schreeuwen, Jood. Maar daar hier geen zin meer in. Maar wat moet ik dan wel? Dacht ik. Ik kwam er net uit. Ik zie het met mijn laptop in de bibliotheek voor minder aanleiding. Maar het werkt net. 2 vrouwen praten loert op over de biografie van Annie M.G. Smit. Ik weet nou bijvoorbeeld dat die vrouw, die ik net ken, dat boek had gekregen van Douwe. Dat ze de teksten van Bob Dylan goed vindt. Dat ze net van oorlogsboeken houdt. En ze had een hekel aan Connie Palmen. Zo erg dat ze de uit jou een brief wil sturen. En vooral weet ik nou dat ze het moeilijk vindt om haar moeder te houden. Dat is best zo voor iemand die ik net ken. Verder schouwde de bibliothecaris de hele middag mijn stoelen heen en weer. En een andere bibliothecaris roept voorbij mij een karretje, mijn verse boeken. En nog een, die roept de hele tijd op een del, maar niks. De nieuwe bibliotheek is best grut. Het ziekje naar een plak om te werken wel een opgave. Er wie een soort treppen, gonkjes en romters. Dus toen ik eenmaal zie het, wist ik net meer hoe ik erbij moest komen. Maar het is lukt. Verder ben ik niet opzitten. Mijn holle raasde terug over 100 dingen. Ik kreeg zin in een sigaret. Ik had dorst. Ik had honger. Ik moest op WhatsApp zien. Ik moest nog iets voor squallen doen. Ik wie opeens wurg. Ik zeg een bekende. Ik zeg hem rocht in de eigen, maar hij zegt mij net. Gelukkig maar. Ons moest het gesprek weer voeren van alles goed en wat dat is nou alle keer. Daar heb ik geen zin in. Ik moest een gedicht schreeuwen. Nou, het spijt me levensgod, maar dat levensgedicht zit er nog steeds net in. Mijn brein die werkt me nog alles zien als ik iets moet doen. Straks is het net goed, maar ja, niks is echt niks. Daarom ga ik een liedse haiku schreeuwen. Dorst, honger, Dylan. Ondervindingens in de biep. Zo roeg kan het gaan. En het grote voordeel van uitstelgedrag is dat je opeens alle dingen doen die je voor uitstelt. Dankjewel.